Jingle bell, jingle all the way. All upon the run and open sleigh. Hey! Gezelligheid vind ik het leukste. Je krijgt veel contact met mensen die normaal nooit wat zeggen. Maar die blijven daar staan, foto's maken. Dat vind ik hartstikke leuk. Maar er gebeurt veel te weinig de laatste tijd. Ik krijg alleen maar goede complimentjes. Gisteren reed zelfs een hele touringbus hier ook. Door de straat, speciaal voor dit. Nou, dat is hartstikke leuk. Allemaal oude mensen erin. Ja, dat is gewoon milieus, man. Daar geniet ik van. Mensen plezier hebben. Witwiel. Begin oktober. Ja, begint het dan al te kriebelen? Ja, maar wel. Ik heb er ook zoveel werk van, dus ik moet op vroeg beginnen. Anders red ik het niet. Als ik het na Sinterklaas had moeten doen, dan had ik het nooit gered zo. Zoals het nu is. Ja, dat heb ik altijd gedaan. In Amsterdam ook al, was ik er ook al mee bezig. Ja, ook al een jaar of 20 daar al. En dat was altijd leuk, moet je altijd kerstboom jachten. Ene dorpje tegen het andere dorpje. En echt vechten, hè? Ja, hè? Ja, dat was geweldig. Ja, dat was gouden tijden, man. Dat is echt waar je het voor doet. Ja, Ja. ja. Daar kijk je ook al het hele jaar naar uit. Om dat te doen, lekker vechten met elkaar. Maar ja, dat is niet meer. Maar dat je dan net echt bij de crisis gedacht, hè? Ja, voor ons toen wel. In huis heb ik helemaal niks. Nee. Nee, gewoon, ze is bezig nu. Wat vindt jouw vrouw ervan dat je zo douane binnen? Ja, die vindt het ook wel mooi. Ze doet af en toe van, hou een keer op, het wordt veel te veel. Jouw vrouw helpt net maaien natuurlijk. Nee. Ik doe het helemaal alleen. Het weghalen ook, doe ik ook helemaal alleen. Maar dat gaat altijd veel vlotter. En Nee, maar het is, je doet het net alleen nog maar de crisis. Wat zeg je nou? Je doet het niet alleen met de kerst. Nee, ik doe het overal mee. Met voetballen, met visserijdagen, Halloween, Pasen. Daar zijn we bijna het hele jaar wel mee bezig. Zolang de gezondheid het toelaat, ga ik gewoon lekker rustig doen.